Meer dan 60 jaar lang koen West-trainers door dit paard rennen. Voor gewoon is de kwarte route naar het winkelcentrum en Sjerketa. Maar nu leidt het dicht en dus ken dat net meer. Het paard blijkt begin oktober verkocht te wezen door de gemeente Dantemadiel voor €2040 aan een van de bjorlje om ter oorlijst weer van scooters, fatbikes en hingjeugd. Uit onderzoek van Veilig Verkeer Nederland kwam bovendien naar voren dat het paard net veilig is voor voetgangers. De verkeer en afsluiting van het paard roept likwijls mengde reacties op. De binkbond die ben er blij mee dat het nou dicht leidt en oren willen graag dat het weer open gaat. Sommigen lezen er zelfs 's nachts wekker van. En zo zei de rijdende rechter moest er maar om te pas komen. Vanzelfs hebben we de gemeente Dantemadiel ook om een reactie vregen en die jouwt dat ze een flinke flater maken ha. Achteraf moeten we constateren dat we een stap hebben overgeslagen bij de verkoop van dit stuk grond. De koopovereenkomst had ter ondertekening aangeboden moeten worden nadat het college van burgemeester en wethouders middels een verkeersbesluit had ingestemd met het onttrekken van de steeg aan de openbare ruimte. We onderzoeken nu hoe we dit kunnen herstellen. Omdat het gebruik als tuin net past binnen de bestemmingsplan, maar de keeper van de groen nou een omjouwingsvergunning aanvregen. Of er nog een juridisch vervolg komt, is net duidelijk. De gemeente zei dat ze nog haar best doen om de kwestie in goed is met de buurt op te lossen.